En hoe bevalt het nou in je nieuwe huisje? Ja, helemaal gewend toch? Wat wil je nou zeggen? Ja, wat wil je nou weer zeggen? Putsch. Ja, dat wil mee te duwen. Ja, de kip Moet je eerst vragen, hè? Heb je dat gevraagd? Ja, ja. Doe hij zelfs een mic bij hem. Yo, test. BV-certificaat? Ja. Laat maar het certificaat. Waar blijft staan? Oh, is zij van pasje bij dan? Oké. Ja, ik ga hier. Ik heb een pasje bij. Goed, hij neemt alles op, hè, wat je doet. Ja, hoe lang wil je dan lopen? €50. 50 euro? Ik wil wel een keertje doen. Als ik dan toch er ben. Ja, echt? Oh ja. Ja, wie is het meest populair? Cursed picture. First picture, ja. Dit lijkt net een glitch. Ja. Kom, we gaan eten. Hoe is het eigenlijk gevangen? Hij ziet alleen maar dit. Je snapt zwaar kopen. Als je ook nog wel een foto van je maken, wil je er twee maken? Ja? Blokkeren valt een beetje. Ja, we blokkeren valt wel een beetje. Kom maar dan, man. Oh, klem. Ja. Anime and manga cosplay girl. Ladies and gentlemen, please gather around and help support these cosplayers because we have some amazing people for you in store. 10 minutes from now, the anime and manga cosplay parade. Get in line, gather around, and hey, even if you're not with, break the stage. See you guys in 10 minutes for the anime and manga cosplay parade. Welke? Ja. You know what to do.
It's gonna be one heck of a show. Oh, dude, ik moet... See you guys in 5 minutes, gamers. Laat die foto's zien. Ik wacht hier. Ja, dat geldt ook. Ja. Ja, dit? Nice. Dit is wel Ik had leuk. ook zo wat, ga ik voor die pose of ga ik gewoon... Dat is wel zo, nee dat is te wat. Mensen gaan er gewoon helemaal stacked op een keer, dan gaat iedereen wel een foto. Yeah, yeah, yeah. Allemaal over Nou even niet meer, man. Ik kan mijn hart niet bij Ja, hebben. nee, inderdaad. Je moet echt kaartjes geven, mensen. Ik hou er zo erg van. Ja, we staan in de rij voor. Ja. Sick. Frans voornamelijk hoor. Thanks. Kijk, kaartje, kaartje. Oh ja. Dankjewel. Hè? Zeg vroeg je net, hoezo is er niemand als... Wait. Als je gewoon hier gaat staan is goed, achter het licht. Thanks.
kan het ook fijner, dat kan nee, dat kan niet.